rijhelft blijf op de rechterrijhelft. Denk aan de veiligheid. Fietsen met prominenten en zakenmensen voor het goede doel, met tussendoor een paar culinaire stops. Dat was jarenlang het concept van de zogeheten Preuvene Tour. Toen de organisatie ervan vorig jaar een punt achter zette, kwam een aantal deelnemers en sponsoren op het idee om dat concept opnieuw op te pakken. Deze week werd in het Zuid-Limburgse Heuvelland de eerste Chasse Patat georganiseerd. Met veel bekende gezichten uit het bedrijfsleven en de overheden. Wat is de crux van het evenement? Ja, het goede doel, ja. Wat heel zichtbaar is. Maar ook, ja, daar wordt genetwerkt, gegeten en gedronken natuurlijk. Ja. Het is een hele mix. Ja, ik denk wat je nou zegt, dat net die mix, dat het speciale is. Dat je sport, hè, kijk, en netwerkt. En ik vind met fietsen, kijk, als je op een receptie staat ergens en je moet naar iemand toe lopen, dan is dat vaak moeilijk. Maar op de fiets, dan rij je naast iemand en dan kom je met iemand in gesprek. En van het een komt het ander. Dus je bent aan het netwerken, je zet je samen inderdaad voor het goede doel. Wat natuurlijk ook mooi is. En als je dan nog een keer een hapje kunt eten in zo'n mooie ambiance, ja. Betere randvoorwaarden voor een superdag waar alle aspecten aanwezig zijn, is er niet, denk ik. Wat is de trigger, zoals dat tegenwoordig heet? Want je kunt door het hele land fietsen natuurlijk. Ja, dat is toch wel natuurlijk de uitnodiging van het TEFA fietsteam. We zijn met een aantal handelaren en mensen van de TEFA-organisatie hier. En dat is gewoon leuk. Een leuk feest om bij te zijn. Bent u zo'n fietser? Maar u hebt als Fries volgens mij ook wel iets met Limburg. Ja, zeker. Wij komen hier al tientallen jaren gewoon op vakantie. We promoten Limburg waar we kunnen. En of het nu Maastricht is of het Heuvelland of iets noordelijker, dat maakt ons eigenlijk niks uit. In Limburg is het leven goed. Het is eigenlijk onze tweede provincie. Wat is het uiteindelijke doel, het goede doel? Om mee te doen? Ja, ook een beetje netwerken natuurlijk. Ja, het is natuurlijk een hartstikke leuk evenement. Het is een culinair evenement. Het lijkt een beetje op het Preuvenement, maar dan wat sportiever. Hè? Ja, ja. En natuurlijk dat goede doel. De 3 goede doelen is altijd prima om het ergens voor te doen. Ja. Maar ik vind het dan leuk om in zo'n meute te fietsen.